Welkom bij weekuitzending 14 van Kikker TV. Er staat hoop op het programma van de week. We hebben de opening van de Zeeuwse Muziekschool. De veerboot krijgt een onderhoudsbeurt. En schoenmaker Westerwelen die stopt ermee. Maar nu eerst Bonte Avond Act 3. Oké, Carmen, nu kunnen we wel weer normaal doen. Hier is Roda Toplamer, When We Don't Talk! The silence that's fallen between us, it's the loneliest sound that I've heard. How can we find forgiveness if we can't find the words? When we don't talk, when we don't speak, when we don't share all the feelings that I buried so deep. How can we know what's hidden behind these walls? When the door stops, when we lose touch, when you and I lose sight of us, the honesty lost, and the tears say it all. We don't talk. So much goes unspoken. I'm sorry it's left unsaid. The silence remains unbroken, and hearts are breaking instead. When we don't talk, when we don't speak, when we don't share all the feelings that I buried so deep. How can we know what's hidden behind these walls? When the door stops, when we lose touch, when you and I lose sight of us, the honesty's lost, and the tears say it all. We don't talk. The honesty's lost, and the tears say it all. We don't talk. Straks meer over de Bonte Avond, maar nu eerst. De Prins Willem-Alexanderboot die vaart tussen Vlissingen en Breskes krijgt een grote beurt. Goedemorgen. De veerboot ligt hier in onderhoud. Wat gebeurt er nou precies tijdens een onderhoud? Ja, tijdens het onderhoud, het onderwaterschip moet in orde gehouden worden. Het schip is een schip wat enorm van dun materiaal gemaakt is. En ja, dat benodigt zijn onderhoud. Daarnaast ben je verplicht om, dat noemen ze dan voor de klasse, om je onderwaterschip te laten zien of alles nog in orde is, of alle systemen nog werken. En
Ja, en dan wordt weer netjes in de antifouling gezet. Dat is een verf die eigenlijk de aangroei van algpokken, mosselen en wat er allemaal bij hoort voorkomt. Dus dat je aangroei krijgt van je schip. Oké, en hoe lang duurt zo'n onderhoud ongeveer? Ja, dat is de ene keer verschillend met de andere keer. Het ligt natuurlijk aan hoeveel problemen je tegenkomt. Wij zijn nu een dag of 10, 11 zijn wij in dok bezig. Daarnaast gaan wij straks hier nog langs de kade om nog wat motoren uit te lijnen en dergelijke. Oké, en wanneer gaat het schip weer de vaart in? Deze die gaat 10 april als het goed is de vaart weer in. Zo gauw die terug in Vlissingen is, moeten we nog wat ander onderhoud aan motoren doen. Dat kan niet tijdens de dokperiode. En hij moet schoongemaakt en afijn normaal mogelijk. Hij moet er weer goed uitzien. En dan nu, politiek. In Belvoordsluis is een nieuw gemeenteraad geïnstalleerd. Wij van KikkerTV gingen vragen wat nou de plannen zijn voor de toekomst. Hallo, welkom bij KikkerTV. We zijn in het mooie Belvoort in Sluis, waar vandaag de nieuwe raadsleden worden geïnstalleerd. Wat is hier gebeurd vandaag? Vanavond zijn de nieuwe raadsleden en ook de herkozen raadsleden geïnstalleerd. Zo heet dat met een chic woord, maar dat betekent eigenlijk dat ze zijn toegelaten tot de gemeenteraad, officieel. En wat was uw taak vanavond? Ja, ik mag als voorzitter van de gemeenteraad, ik ben zeg maar in functie gebleven, want ik word niet gekozen. Ik mag de nieuwe leden installeren, dus zorgen dat ze tot de raad mogen toetreden. Er wordt hier ook een eed gehouden, maar wat houdt dat precies in? Ja, de eed of de belofte, dat belooft de raadslid of legt een eed af dat hij geen geschenken zal aannemen en dat hij zijn ambt zal uitoefenen zonder dat hij daar door anderen geld voor krijgt of daarin gestuurd wordt. En hoe vindt u dat u uitgekozen bent? Uitgenodigd in de raad bedoel je vanavond. Ik vond het op een heel constructieve, fijne manier. Het was prettig. Ja. En wat denkt u dat de toekomst brengt? Ik heb al eens 15 jaar in de raad gezeten. Ik ben 4 jaar heb ik gestopt. Ik begin nu opnieuw. En ik heb er heel veel zin in. Ik denk dat er heel veel op ons pad komt. Heel veel wetten gaan gedecentraliseerd worden. Vooral de zorg. En ja, ik zie daar allerlei uitdagingen in. En hoe ziet u de toekomst? Zonnig? Nee hoor. Ja, nou voor mij is dus alles nieuw. Ik volg wel al 4 jaar de gemeente vanuit de fractie. Maar dat is natuurlijk anders dan als je dan hier aan die tafel zit en zelf de vragen moet stellen. Anders, je denkt wel mee, maar een ander formuleert de vragen. Ik vind het spannend, maar ik ben wel heel... Ik vind het goed om erbij te betrokken te zijn bij wat er in de gemeente speelt. Alle dingen die dus ontwikkeld worden. En ja, vol enthousiasme richting toekomst. Leuk, ja. Hoe vindt u dat u gekozen bent? Nou, ik vind het gewoon super. Ik had heel lang mijn twijfels of ik het wel zou doen. Uiteindelijk heb ik het toch gedaan. En nou, ik heb in Sluis superveel stemmen binnengehaald. Ik ben hartstikke blij. U heeft er geen spijt van? Tot nu toe nog niet. Maar ik heb ook nog niks gedaan, hè. En hoe ziet u de toekomst in? Nou, ik denk op het moment is het in gemeente Sluis heel rustig. Ik denk dat een van de taken van de nieuwe raad is om de financiële positie nog beter te maken. En daar gaan we heel hard aan werken. En wat is uw rol in de komende 4 jaar?
Momenteel ben ik vanavond geïnstalleerd als fractievoorzitter van het CDA. En als grootste partij ben ik ook inderdaad leidend in het coalitieonderhandelingen. Vanavond zijn 19 raadsleden geïnstalleerd van 8 partijen. En nu moeten we kijken of we vanuit die 8 partijen een meerderheid kunnen vormen. Die vervolgens inderdaad dan een college vormen. Die dan in feite het dagelijks bestuur van de gemeente Sluis gaan vormen. En hoe ziet u de toekomst in? Nou ja, ik hoop natuurlijk dat die coalitieonderhandelingen dat die goed verlopen. Dat wij als grootste partij ook een positie krijgen in het nieuwe college. Ja, en dan maak ik inderdaad de stap van de plaats als fractievoorzitter van het CDA in de raad. Ga ik naar de tafel achter het college als wethouder. Zoals de afgelopen 4 jaar ik die functie heb uitgeoefend. De raadsleden hebben allemaal een eed afgelegd. Ze zitten vol goede ideeën en zijn klaar voor een nieuwe start. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. De Zeeuwse Muziekschool is nu officieel gevestigd in het Swing College. En natuurlijk hebben zij voor ons een nieuwe tune gemaakt, die vanaf volgende week te horen is bij de weekuitzending. Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag is de officiële opening van de muziekschool bij het Swing College. Daarnaast neemt Kikker TV de officiële Kikker TV tune in ontvangst. Nou, kunt u even vertellen waar het vandaag over ging? Het ging vandaag over de officiële start van de activiteiten van de Zeeuwse Muziekschool binnen de muren van het Swing College. En we zijn al even, dit is de 3e week al dat we wat aan het proefdraaien zijn. Dat betekent dat alle lessen die in de hoekzak plaatsvonden van de Zeeuwse Muziekschool vanaf de krokusvakantie, voorjaarsvakantie, hier op het Swing College plaatsvinden. Dus, Oké, en wat voor activiteiten zullen dit dan zijn? Dat zijn activiteiten die een instrument leren bespelen, dat is het grootste deel. Of nou gitaar, saxofoon, klarinet, drums, piano, keyboard, dat wordt allemaal ook gedaan. En daarnaast is er ook voor de kleinste kinderen zijn er algemene muzische vorming, waar ook bewogen wordt op muziek en notenleer en dat soort zaken hier worden onderwezen. Nog zachter. En stop. Oké, applaus voor uzelf. Nou, Kikker TV heeft vandaag officieel de Kikker TV tune ontvangen. Wat vind je hiervan? Ja, nou, het is hartstikke geweldig. Ik bedoel, dat de Zeeuwse Muziekschool voor ons een tune maakt, waar wij zomaar mogen gebruiken. En dat klinkt hartstikke tof. Die gaan we gewoon bij heel veel items plaatsen. Dus de Kikker TV tune, ik ga jullie ze leren en jullie moeten ze nazingen dan. Ja? En kost dat dan geld voor de leerlingen? Ja, dat kost. De muziekschool is een instelling die tarieven vraagt om een les te krijgen om een instrument te leren bespelen. Dus, maar goed, daar gaat de Zeeuwse Muziekschool over en wij niet als Swing College. Wij zeg maar, werken samen op het gebied van de ruimtes en dergelijke, maar wij bepalen niet de tarieven van de Zeeuwse Muziekschool. Nee. Nou, dit was het weer voor Kikker TV.
Dit was natuurlijk een grote stap voor de muziekschool, maar ook voor ons. De nieuwe Kikker TV tune, echt kicken. En dan nu, zijn jouw schoenen kapot? En denk je van, die laat ik nog even fixen bij die schoenmaker in Aardenburg. Zal helaas niet meer lukken, want die stopt ermee. Kan stoppen per 31 maart, 1 april en in die weken komen ze misschien op hand, dus het is gewoon over en uit. Dus dan denk je van god, Hand, kun je nog een keer een schoentje voor me maken? Nee, het zal niet meer, het zal niet meer lukken. Ja, 83 ben ik begonnen, of 82 of 83 ben ik begonnen cursus volgen in Brugge op de Groene Poorten. Dat was toen een cursus schoenmakerij. En dat kwam eigenlijk omdat mijn vrouw, Joukje, die spedicure, die begon schoenen te verkopen. En ik zei, kijk, als je nou schoenen verkoopt, moet je ook aan maken. Want maar zoveel schoenen staan op een duur, want bovenop ons, toen woonden we hier nog niet. Toen op onze slaapkamer in het voorhuis, daar stonden er 50 paar schoenen op de kassen. Dus ik zei, kijk, als je er nu zoveel staan hebt en je kreeg van klanten schoenen binnen, dan moet je ook aan maken. En zodoende ben ik, eerst dacht ik, dat doe ik wel even zo. Dat doe ik wel even zo, maar dacht ik, ja, en dan kwam er nou een machientje gekocht. En dat kwam er een man, ze pas een schoen brengen en die moest ik dan maken. Maar ja, ik dacht, dit doe ik wel eventjes, maar die werk ik af net als timmerman. Dus ja, ik heb die man dus nooit meer teruggezien. Ja, Westerwille. Ja, ik ben vandaag wel gesloten, maar dat geeft niet. Kom ze maar even brengen, ik ben toch dus. Ja, dat is goed, tot straks. Dag. Han, je hebt eerst geleerd voor boereng begrepen, maar... Ja, toen ben ik naar de lagere landbouwschool geweest in Schondikke. Maar ja, daar kwam ik daar af. Dan was ik 15 of 16 jaar geloof ik, dus ik was een vrij vroege leerling. Ik wil niet zeggen dat ik zo goed kon leren, maar ik was toch vroeg klaar. En toen ben ik gaan werken hier in Aardenburg op de toenmalige Van Eegen Stichting. En ja, een boer, dat kon ik sowieso niet worden, zei mijn vader. Die had zoveel grond, dat kon in de pablon poten, dus dat ging toch niet. Hakken, je naam. Eind van de week klaar. Opvolger Han? Nee, helaas niet. Van mijn jongens, van mijn kinderen, ja, die gaan het niet doen. Die hebben allemaal gestudeerd en die hebben een eigen bedrijf. Die hadden een werkbureaubedrijf en mijn dochter had een eigen bedrijf. Dus dat zit er niet in. Ondertussen ben er wel 6, 7 mensen geweest die gewoon schoenmaker worden, maar niemand had een basiscursus gevolgd. Dus dat had geen enkele zin. Dus dan kijk, en verhuren doe ik dit pand niet, want verhuren, dat is een bed zonder einde, dat is 3 maanden huur betalen en de 4e maand kan je op je kennen kloppen, zo maar zeggen. Dus dat schiet niet op. Dat is zoals het nu het ziet. En ik stop hem, ja, dat is gewoon over. Ergens is het nog een beetje een vreemd gevoel. Ik denk, hé, die denk 30 jaar mee gewerkt met dat ding. Dat is een verlengstuk van je arms. En dat is toch wel eventjes, ja, toch wel vreemd eventjes. Als je daar eens tot de conclusie komt dat het over is. Ja. Maar ja, het zij zo. Het zij zo. En daarmee is de laatste schoenmaker uit West-Zeeuws-Vlaanderen verdwenen. En dan nu, omdat we ze zo goed vonden, hier nog een act van de Bonte Avond met Sophie. Oh, kijk er. Jessie J.
Shine down. Fuck off hard, let me tell you that it's worth it. Pay the right cards, I ain't afraid to work it. Rushing right off when they say I don't deserve it. Hands on my heart, you keep my fire burning. Oh, it feels so crazy when you scream my name. And when you rock me over every day. When I think about it, I could go insane. Here we are, it's beautiful, I'm blown away. If this is a dream, I'll open my eyes and I sleep, know I'm alive. I just can't believe that this is my life. In my fantasy, we're running wild. If this is a dream, I'll open my eyes and I sleep, know I'm alive. I just can't believe that this is my life. In my fantasy, we're running wild. When it gets rough and the rain starts pouring, I turn up the heat 'cause the drama ain't important. Let them all talk, I'ma just ignore it. Hands on my heart, you keep me moving forward. Oh, it feels so crazy when you scream my name. And when you rock me over every day. When I think about it, I could go insane. Here we are, it's beautiful, I'm blown away. If this is a dream, I'll open my eyes and I sleep, know I'm alive. I just can't believe that this is my life. In my fantasy, we're running wild. If this is a dream, I'll open my eyes and I sleep, know I'm alive. I just can't believe that this is my life. In my fantasy, we're running wild. Today I woke up feeling like the mayor. Spent about an hour looking in the mirror, as I should. As much as I've been through, it's a wonder I look this damn good. I'll probably make it out any situation that you try to put me into. If I swim with the piranhas, guaranteed that I'ma probably have a fish dinner. I met a young girl with a sexy shape, look like Jessie J. We escapade where it's extra shade. She make me want to give and I take like collection plates. Wow, all they wore was world scars, wall to wall was all the mirage. And I can lose it all tonight just to show the world I can do it twice. This is my life. If this is a dream, I'll open my eyes and I sleep, know I'm alive. I just can't believe that this is my life. In my fantasy, we're running wild. If this is a dream, I'll open my eyes and I sleep, know I'm alive. I just can't believe that this is my life. In my fantasy, we're running wild. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Kikkeboe! Heb ik het goed gedaan? Ja. Ja hoor. Maar heb ik nu weg hier? Nee. Nee. Oh. Down boy. I can't help but wonder why you can't help but cross my mind. And I'm thinking of you, thinking of you. Maak eruit! Maak er een light nu!